Bestuur en directie vinden dat de collectie van het museum net meer bij deze tijd past. Het mag nevens het moordewut van nou een belevenis worden, maar meer actie. Het publiek mag er meer bij belutsen worden. Op dit moment hebben wij een bezoekersstroom van 60 plus. Die komen maar één keer en dan hebben we het hand. Maar we zullen dus de beleving veroordelen dat mensen weer omkomen. Maar ik oren bezoekers zullen weer omkomen met dat. Omdat wij vinden dat de jeugd en de jongere mensen die beleving en de geschiedenis van Hielpen en omgeving meenemen met. Tijdelijke exposities, workshops, filmjoenen en allerhande activiteiten moeten de mensen naar het museum lokken. Maar voordat het zover is, moet het museum eerst ingrijpend verbouwd worden. Je ziet het gebouw wat hiervoor staat uit 1950 en daarachter staat het gebouw uit 1683. Dat voorste gedeelte gaat eraf en er komt als het ware een schil omheen waarin we straks de nieuwe activiteiten zullen doen. Het wordt ook iets hoger zodat de mensen over de dijk kunnen kijken naar het IJsselmeer, zodat er veel meer te beleven valt in het museum. De ingang verhuist van de voor naar de achterkant, zodat de mensen uit de stad Assen het museum inrennen. Door de verorings maakt het al bezoekers in de rin van de komende jaren zowat vertraaienvoudigen van 8.000 naar 22.000 in het jaar. De plannen lezen er nou, maar de financiering is nog net roen. Geen geld, geen Zwitsers, is het gezegde. Wij moeten op sponsorsjacht. Wij hebben ook een heel plan voor sponsoring opgezet. En het zal moeten komen met geld van derden. En dat is een grote uitdaging om dat voor elkaar te krijgen. Maar het moet wel komen. Als alles nevens plan verrint, mag de hele operatie in 2018 klaar wezen.